Goedemiddag. Een klinisch forensisch gedragszaakkundige zal naar de zaak van Sietske Haasjen. Het Louter Gerechtshof wil sabbesiekje om meer inzicht te krijgen in de persoon. Het hof kwam daarom net met een uitspraak, maar met een tussenvonnis. Het belang van zicht op de persoon van de verdachte in juist deze zaak is erg groot te noemen. De verwijten die de verdachte worden gemaakt betreffen immers gedrag dat een uitzonderlijk beroep doet op het voorstellingsvermogen en dat heel veel vragen oproept. Daarnaast is het Hof zich ervan bewust dat het de laatste zogenaamde feitelijke instantie is. Alleen het Hof kan nog feitenonderzoek doen zoals wij dat nu gaan inzetten. Het Hof vindt het dus in deze zaak beslist de moeite waard te proberen meer te weten te komen over de psyche van mevrouw. Zelfs als zij ook na vandaag mocht blijven volharden in haar weigering mee te werken aan onderzoek. Het Hof hoopt dat Sietske haar meidwan wol onder dit onderzoek. Ook al had ze ontnota weigeren. Haar advocaat kon nog net inhoudelijk op het tussenvonnis ingaan. Het treinstation in Ljouwert is veiliger geworden. Dat verwacht het allereerst spoorbeheerder ProRail die de opdracht doen had voor verbeteringen. Tjustere hoekjes worden nou meer verlichten, de perrontegels en de oekapings binnen skiermakken en er binnen dichtregels ombracht in verschillende talen. Dat alles mat de reiziger een vertrouwder gevoel aan. Benammen jongens vielen een soort mensen hadden der net veilig. De afgelopen jaren zijn hier verschillende voorvallen geweest. Mensen die beroofd zijn, mensen die overvallen zijn. En dat heeft uiteindelijk toch wel geleid dat veel mensen zich 's avonds vooral sociaal onveilig voelen. De teksten zijn net goed te lezen, vinden de reizigers. Ik al om te nou Christversiering hing het. Maar waar het op de trein wachtje mat, had wel even de tijd om u te vinden wat er nou correct stiet. De prijs wint de foto van Alex de Haan van het Jereveen, die deze week stellen waar, is met de ruchten. De dieven hebben haar zelfs bij de fotograaf bekendmaken. De stellerij van het fotodoek wie opnomen door de bewakingscamera om de winkel van de boorman van de Haan. Nee, de fotograaf driegen om die beelden even bier te mijntjen, belden de twee dieven van Sontje en 18 van het Jereveen op. Beide hebben spiet van haar dier. Sneunt de nacht, kreeg wat te volle drank gewoon en dat zijn ze zelf weer keer. Van we hebben te volle drank gewoon en het spiet dus en we weten net wat we met de foto met. We vinden hem prachtig, maar ja, ze kunnen hem nooit meer ophangen, want de publiciteit eromheen is enorm best. Wat de vandaal de 1200 euro kosten van de vernielde foto betel je willen, dan hoe wagen te gaan om zijn onjefte bij de politie weer in te loeken. De nieuwe noordelijke politie-eenheid zal bestaan uit 4 districten van elk 15 lokale korpsen. De noordelijke eenheid ontsteert door een fusie van de politiekorpsen van Friesland, Greensland en Drenthe. Minister Opstelten wil begint ook om hier met elkaar 10 eenheden opzetten die het met elkaar een nationaal onstuurde politie vormen. Het doel daarvan is dat er efficiënter werken wordt. Oud-burgemeester Polderman van die Tjerkstradiel wordt waarnemend burgemeester in Smellingelaan. Hij neemt tijdelijk het werkoer van burgemeester Bert Middel, die juster officieel afscheid nam. De Rie van Smellingelaan wil binnen nou een jaar hier een nieuwe burgemeester voeren. Polderman houdt begin dit hier op als burgemeester van die Tjerkstradiel. Er is nog een lietse kans dat basisscholen het Sluske in Gwaing-Gwariep dochs open blijft. Twee zaakkundigen van het ministerie van Onderwijs besjoggen op verzoek van de gemeente of de toekomst is van een school in Gwaing-Gwariep. Het Sluske had maar 21 leerlingen en daarom dreigt het sluiting. Hij wie de rechterhand van 5 commissarissen van de Koninginnen in Friesland. Maar Joert zet haatprotocol Germain Sandberg een punt achter zijn carrière in het provinciehuis. Meer dan 30 jaar wie jonkheer Germaine Jacques Sandberg van Oudshoorn haatprotocol van het kabinet van de commissaris van de Koninginnen. De regelneef in het provinciehuis, formeel en zwijsem. De grote man achter de schermen. Bigleaks bij koninklijke bezitters wie hij de regisseur met strakke schema's en draaiboeken. Een beetje Haarlemmerolie, zorgen dat ontvangsten en bezoeken van het college en commissaris van de koningin goed verlopen. Met een feestelijke receptie nam Germain Sandberg Joert afscheid van zijn provinciehuis. De beeldbepalende squastinpiep van Squaster Brege wordt in Oudensteert hersteld. Dat alles te krijgen met het 100-jarig bestaan van zuivelfabriek Vreugdeneel. In mei dit jaar bestiert zuivelfabriek nieuw en daarom wil het memmenbedrijf de zuivelverwerker een jubileumgeschenk aan. De oude fabriekspiep wordt dus gerestaureerd en dat wil het plaatsen van de nieuwe stielen squastien een stuk goedkoper is. Maar nevens het zuivelconcern is de piep een symbool voor het dorp en het fabriek. Ja, ik ben wat dat betreft wel een beetje een sentimentele figuur.
Maar ik vind het gewoon prachtig, omdat er is al zoveel zuivel verdwenen in Friesland. En een van de weinige fabrieken die na een sluiting een trosstart maken hebben. En dan ook de piepen nog een keer restaureren. Nou, dat jouwt een heel goed gevoel. De karakteristieke piep moet eind januari kleerwijzen. En dan nog het waar. Joen kan het nog stevig regnen. De temperatuur die zakt naar een graad als 5, 6. Monier er nog kans op regn, maar letter wordt het droeg, komt de zinnen erbij en dan rint de temperatuur op naar een graad als 8, 9. Dus dit wel een zuidenwind die matig ontkräftig is. En ontzag je het nijs in dit joert, meer nijs op omroepfriesland.nl en op 6 uur in een nijjoert. De noffelijke dag nog verder.